Arkimang, tidiw de baka fuchare pespar nyusu, ci uno, o aksuno fu har sturu ubani, want senang safe sa deni for kamar. Adina osofunu, en uno, echaden pespar nyusu. Natuurlijk pos umpijing, wak bardes ma odi detai sernang. Ala sernamang, we barde ma odi. Wispe tang wisan nikiri brokopondo koroni, para maripo wanika, saramaka, we barde ma odi. En we accident, u kosdong, u arki, de prespartor. En tidem is donanga, mi brada fikas. Barang sa lubiwang, lekfa usabi, udina programa, fusaran sa ipsa. Mebar aladeng diaspora, barang sa funo de in Nederland, België, kortom Europa, maar ook in Amerika en Caribisch gebied. Fuja ze uit, mebaru een Swidi of no, manten luka programma of neti maakt niet uit. Maar fuja ze uit met jara programma na masra retide en lekfa usabi, dat we jaren go. Natuurlijk, en tide, we vier idu ada, nou moslim feest, hè? Klopt. Maar, daarom misdanga mi mat fikas jaso, en insa leggen chinso moro, sana asan eigenlijk. Masra ret, kortom, alas masabik ba eigenlijk sana Idul Adha. Het is geen nieuw ding, want het wordt elke jaar gevierd. Ja. Kortom, Idul Adha is eigenlijk een religieuze feestdag van het moslim. Ja. Religie. En want je geschiedenis die erachter natuurlijk ook, waarom eigenlijk het offeren. Ja. Het is niks anders dan dat er zijn noden in de samenleving. Dus Of, pot is malai. precies, ook toe, niet alleen in Suriname, Ja. maar ook daarbuiten. Ja. Dus dat offer in een kader dat hij voor zorg ervoor dat we op die verlichting komen. Het zal niet Ja. het vele zijn, Ja. maar als dat op chinso sang au yepisma. Oké. Simpelweg, de mij kara sang een feest voor offer naar een saamhorigheid. Oké. Weet je, behoefte de, waardoor mensen, of dus dan organisaties, maar ook individuele mensen ook, dus offers brengen. Precies zo, je hebt ook toe bijvoorbeeld een vaste maand, in een Ja. kader dat die imshing, Ja, is ja. na offer. Dus met andere woorden, je ziet maar, heb je dat straat in no, Mhm. daar is de moskee, de mij slacht die kou, Klopt, trouwens skapu, de mij ook toe. slacht. En dan, met die dat die, de mij praten in die potisma. Dus je wordt eigenlijk uitgenodigd of in die keer dat die kan lopen gewoon. Ja, klopt. Ik weet nog, vanuit de overheid zijn er natuurlijk ook organisaties verbonden. Ja. De mij controleren, hè, per Mhm. een slachthuis, in een moschee, dat die Oké. qua hygiënevoorwaarden en al die Natuurlijk, soort dingen. ja. Weet je? Dus het meest belangrijke is dat het geschiet naar een hygiënevoorwaarde. Ja, ja. Isabi as amus Oké. kring anom doti dape, weet je, te slachti wan sani da amus de ook toe zodanig dat ik kan jamen toch. Ja, En ja. dan moest de wan san tak op een gegeven moment ik ba da asan not boom. Oké. Dus kortom, nou een feest pe wie liki een moslimreligie is zorg ervoor dat hey, een verlichting komt. Oké. Hier de potisma. Precies. Allemaal kies wan punt of 1 kilometer. Het hangt af per per moskee san kan permitteren. permitteren. Want me give een simpel voorbeeld. Want moskee san kan doen de 10 kou, Ja. bij wijze van. Ja. Maar je hebt ook andere die Maar misschien toen maar nog. 2 kunnen. Ja, ja. Isabi? Dus dat die. Maar oké. Dus dat na feest idee. Maar natuurlijk, we Wa- wisten maar Precies, een fijne idool dan Ja. natuurlijk ook. Maar we hebben een kleine insteek en een kleine filmpje. Kijk even daarna. Ja. सुन्नत है इब्राहिमी है शेला ईमानी लो आ गई कुर्बानी लो आ गई कुर्बानी लो आ गई कुर्बानी लो आ गई कुर्बानी ख्वाब था जो आया रब के खलील को कुर्बान कर रहे हैं वो इस्माइल को ख्वाब था जो आया रब के खलील को कुर्बान कर रहे हैं वो इस्माइल को समझे थे इब्राहिम के ये हुक्म है रब्बानी कुर्बानी लो कुर्बानी लो कुर्बानी लो कुर्बानी लो कुर्बानी फरमाया इस
इस्माइल को रब की रजा को मान, बेटे खुदा की राह में तुझे होना है कुर्बान। फरमाया इस्माइल को रब की रजा को मान, बेटे खुदा की राह में तुझे होना है कुर्बान। सुनते ही इस्माइल ने फौरन ये बात मानी, लो आ गई कुर्बानी, लो आ गई कुर्बानी, लो आ गई कुर्बानी, लो आ गई कुर्बानी। आंखों पे पट्टी बांध के सीधा लटा दिया, गर्दन पे तेज छुरी को लाके टिका दिया। आंखों पे पट्टी बांध के सीधा लटा दिया, गर्दन पे तेज छुरी को लाके टिका दिया। जिब्रील ले आए वहीं दुम्बा आसमानी, लो आ गई कुर्बानी, लो आ गई कुर्बानी, लो आ गई कुर्बानी, लो आ गई कुर्बानी। अल्लाह को इब्राहिम की आई अता पसंद, हर एक मुसलमान को रब ने किया पाबंद। ता हश्र है खलील की सुन्नत हमें निभानी, लो आ गई कुर्बानी, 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 लो कुर्बानी, लो आ गई कुर्बानी, लो आ गई कुर्बानी। Ja, dan Luca film. En dan we go Pimura para. Ja, masra Rut. Lek van me volg asani, dus de sane kukuno noting. Natuurlijk, er zijn Je sabi to wat meer, want zijn voor OM kar kon. Ja. We lezen een stuk even Ja. kort, maar if you Ja. want chara sango even Ja. more vara dan. Nee, omdat je no. Leg dus maar even Die uit. moest leggen aan het uit. Omdat die VHP bewina verkiezing, Mhm. dat Chan Santoki beloofde volk dat jere no. Alla de frumusaf sanga monitori, ja, voor onderzoekatori. Nou je ziekbaar dat de man bezig naar een bank. Mm. Ja, Mhm. postparba. Postparba. Ja, Ja, maar de klopt. bezig. Nou, me begrijp nou dat de man die nou voor onderzoek kan die vesta. Mhm. En is dat dape, money ben yang. Ja. Is dat weer toch? Ja. Dus dat je begrijpt dat je zelfs safri is aan het komen. En je hebt het na schoolse opvang moest komen. Alle dat zijn moest komen. Maar uno etak vanuit het programma die zie. Als ze naar volk zo de. Una geduld. Dus we berekenen dat als ze moest go snel. Nee. In eerste plaats. President ne onderzoek asani. Na OM onderzoek dit. Miwa, ano tak miwa koti mo fo yare Ja. masra Rut. Bon furus ma e vergiti, mama probeer fu pot een reminder even. Ja, ik kan checken. En natuurlijk, ook de one natrap, maar ook atibron tap me, maar ik heb er niks aan. Ja. De vorige regering, sabi de, Mhm. had OM helemaal kapot gemaakt. Hè? Ja. Ja. En waarom ik dat zeg, Mhm. OM schrijft nog bij Abwagi, voor ruk uit, Ja. naar een team voor onderzoek. Zo erg was het. Ja. Als mensen hun terug, if desma kan go even terug go Lucasani. Mhm. En media, alle de media kanalen de sande. Ik kan go search, ik kan go Google, of ik kan je vinden informatie. Want ano litori me Ja. OM werd gelijk tot de grond gemaakt. Ja. Om Dat is- geen onderzoekingen op gang te brengen. Ja, maar dan maar we vrede toch? Precies. Ja, toch? En dan maar weer vrede. Dus Ja. wat gebeurt? You, as Rana people stem voor een verandering. Mhm. En een verandering dat komt in 2020. Ja. Dat VHP teka lead natuurlijk in Ja. een voorgrond voor een regeerperiode. Jas. Ja. En eerste zijn president ook te doen. Roko voor mek de poten sa de van no do. Voor mek OM knapu baka amango do. Ja. De nieuwsberichten daarbij. Mek desmango. En tide no a OM tranga. Mhm. Genoeg. De man versterkt de man. Nanga ome juristen bij. Ja. A team kon tranga. En no de man go take this aanko. Ja. Dus het is, je moet niet in een bepaalde manier aan van FTD, taki, een campagne of whatever dan direct als hij moest uitvoeren. Nee. Als hij nero kost. Er zijn wetten, er zijn zijn procedures, regels, ja. er zijn regels. Ja. Je moet binnen de regels dat ding gaan doen. Mhm. Weet je, uitzoeken en onderzoeken en tot
het gevolg En je daarvan. moet geduld hebben. En je moet natuurlijk want geduld heb hebben. je longo zomaar, ik kan gebruiken niet. Precies, want bijvoorbeeld, if je go don fasi, omgekeerd, dan kan naki poti iwan butu, dat staat, moest bij omgekeerd. Sa toch? sana euro ko. If je doet asani, dan Je moet je het doet. goed doen. Sa sana euro ko. Precies. Mo trapasi. In een kader dat mi want tegen ook toe asani masraret. Sana. En als je volgt asani, brada asadi na parlement, Mhm. kishe ram sekul, Ja. misi tak ama e chara tori go moro fara fu asabaku project. Ja. Isabi to. Ja. Wist na udi na regering, Mhm. na nga partners, Ja. wil niet zeggen dat we ze gaan indekken. Nee. En met takje vanuit dat programma ja zo. Ja. Mina next na nga no amang. Nee. Brada, if you do een sani en het is niet binnen de perken, dan moet het op tafel gelegd worden. Dan moet het besproken worden. Wat is daar fout gegaan? Dat is. Isabi to. Ja. En Maar bepaalde dingen tegen dat je over als je tak want toesani, weet je, misschien niet grondig onderbouwd is, maar bij mij gaat het om asan el libi in een samenleving. Ja. Isabi to. En de samenleving moet sabi sana. En na samenleving moest sabi, Ja. want na samenleving pot de regering dat peto, Ook het parlement. inokango op een gegeven moment meer tra parlementarisch tek to 3 grond via stichting. Nou, wat voor, is dat bijna me wan char, wan tranga woord ka vesi ma me hoor misrevi. Ja. Isabi to? Ja, ze moeten voorbeeldgevend zijn ook toch? Precies. En Dus- met de eerlijk, een parlementariër die ze ikaramane kiezen, Mhm. amatjaren kom en mi vind juist. Omdat de mans doen dape en unu lek volk pot de man dape. Een parlementariër, un pot de man dape. Dus Precies. deze vragen moeten gesteld worden en de man moet antwoord. En om dit zodat amotak me hoor rekening, omdat nou via payment tiki of nou abonnement tiki, nee, een volk moet stap safe dape. Precies. Je Kijk, begrijpt dat? einde van de rit is het simpel. Een project lijkt alsof dat er dus verhogen de mijn takken to tapa straat de mijn Ja. takken stak na so de parlementariër na de minister want de grond dat weet je fafap chiman sa de dat weet je ama dat moest we juist onderzoeken de man dat maar in kan kom dat omdat you partij na abi minister, you partij abi directeur, dat Ja, dus ja. you abi lane, you abi netwerk, dat je go tek 2-3 grond via stek. Dat is aan er ook zo. Asan Het is niet transparant. Nee, Is nee. dat niet toch? euro. En dan ga je natuurlijk krijgen in de samenleving. Pe mango atibrong ja, mango tegi sani. Ja. En zo, het is niet transparant. Het is niet Nee. eerlijk. Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Maar daarom, het programma is dit. Precies, un Weet tak tak desan uno. fa desan de. Dus dat is, Ja, weet je. bepalen man, no, lobo. No, misabi. Maar, Misabi. kotak, puris waar dan de. Desan En, de. de man om lukutak jere, amandis na, dat die zo'n partij, nee, we taki, fasante, omdat als ze na volk, unu van programma is, no kan horas, als ze na volk voor de gek. Precies. Dat doen we doen. Dat unedu. Nee, dat doen we doen. Mi wan go moro fara Mhm. masara. Ja. No, mo chi moro fara. Mhm. Asan fu de man fu fest. Wanneer? Jere no asanat masar, fikas. Zoals men begreep, men begreep de manati. Dus alles aan zijn regering het doet, altijd in mijn kan commentaar, dat is niet goed. Maar jere no, if een president nodig je uit, want dat kan wel eens ik maar. Een president nodig je uit als econoom. Kom je hebt unu ondersteunen zak en ik kan suggesties, jere no, dis ik kan doen, dat ik kan doen, dat je hebt unu lek sernamang. Klopt. Maar, ten nooit, president, wacht ie. Isap sana sa ni masara. Luko, we hebben economen nodig in het land. Ja. Voor mij dem maar kwam. Luko samo taki no era. Mi ano econoom, maar mi sap samo taki. Ja, Voor mij dem maar prognose ja, die unu. Ja. Zo zie je kan char a kondre go moro beter. ja. Ik heb ze ook gevallen Mhm. en ze hebben wat documenten ook aan de staat gegeven. Ja. Weet je, Mhm. waar ze aan moeten werken. Mhm. Misap ete boom boom. Mhm. De president nodigde maar uit van luister, draag een minister voor ministerie van Financiën. Mhm. Ja, bisa bete. Maar Minas, kan je vergeten? Mine Tema vergeten. dog gato dati. De man long. Ja, bete. De man long. Ja, bisa bete. Dat is het. De man long. Mhm. Dat is nu het vraag. Ja. Als jij het hoogste woord hebt Mhm. en jij weet pe asane Quincy Ja. en je sapt pe een probleem de, Mhm. dan kom los op samen toch? Ja, maar Stel je verantwoordelijk, like Sranamang. ja. Stel je verantwoordelijk voor dat sa je wani ook toe. Ja. Want no kon knap zie dat want toe bepaalde programmastation ekona you, Ja. toch? De lekker. Speel je play leg uit man. Mina probleem, you mag. Ja. You na econoom. Ja. You score yes, Ja. you must make you prognose. Maar doe niet alsof dat you no sabi.
Nee, maar Mina next na nga organisatie dat. er nog vigas. Kritiek leveren is makkelijk. Dat is sabi toch? Dat Maar is na sabi. CC, dat we, like zei dat ik dat vraag me af, jere nou. Oten je leveren een bijdrage die je kondre. Want ja, nou toch? Want if je na CC schrijft stukken, dan zijn er gewoon kranti, ik kan lezen stuk, dis na de tori. Nee, dat doen niks. Je moet gewoon gaan bij de president. Schrijf er is een brief, dat jere president, mi studeer, mina econoom. Ik wil jou helpen. Van mi kan je Dadelijk yo yere, dadelijk yo yere tak yung om een briefje man sengo na president. Ja, no? To? Ja, no? Tak de mawan ko ina lead, de mawan yepi. Dadelijk yo yera sanati. Ja, no? Mino hoop tak asan sa mo tak asan si. Mami aba gevoel tak omdat de man lobby for Bloem. Dus dat. De man lobby for Bloem sani. Maar goed. Maar asan sam mino mag voeden man toch? Alasan leksam takik ba. Alasan sang de mai doe ina kondre no boom. En mi etakere no. Je bent econoom, maar dat wil niet zeggen dat Amandino studeert geweldig in Putamasi. Want dat mag wat zij voor dotti. Astraat. Ina ba manodo. Ina mama fanodo. Bidig ina ben no. Ai kono wa ya no. Precies. Mag je tra sideline. Nee. A her traject voor a bagger zijn gebeur no no te. Toch? Ja, ja. Heeft het niet te maken met de economische ontwikkeling? Ja, tuurlijk. Is dat beter? Ja, tuurlijk toch. Maar goed, we gaan morgen varen. Want dat, na dit hoort dat niet toch? Precies. Dus, de soort zijn dat die de mannen halen toch? Dat daarmee ben je irriteerd. Is dat beter? Mijn woord is er Daarom in hoor misreef. Hoor is er even. Dus we terug ook over een bakker. Zij zijn ze nou. Lekker horen bezig aan de economie. Precies. Olip de economie si, mek de man do de man sa, mek de man tak de man sani, maar de man sabi. Dus dat. Tak de man nom, tak babaw. Dus dat. Ja, liever je bijdrage. Als je een grote mond hebt, liever ook je bijdrage dan. Ja? Kom in het veld. Saka, lolo i korte broek op, weer je laat saka go ook toen nga uno. Dausap tak, ja, ja, sarana man. Natuurlijk. Oké. Maar nu gaan we morgen varen, masraga. In een kader, laat misschien wat oil en gas summit binnen. Is dat beter? Ja. En aansluitend daarop, misschien dat je een organisatie, een bedrijf, Ja, BD, daarbij, tapat terrein, in een bedoeling voor een nieuw business coming sa eco-instelling oil en gas. Alama e jompo, alama e denki, weet je? Ja. Maar dat is goed. Ja. Maar misschien ook toen dat president doet een bezoek naar een bedrijf Boskalis. Ja. En de boer denk ik. Ja. Voor een baggerproject. Ja, want dat is belangrijk. Ja. Want dat is belangrijk toch? Belangrijk. Want if je, ik zei taki, gas aan dit door olie. Dat bottom quota. En if aan het diepje genoeg. Dat va. Precies. Misschien dat je in een kader dat die van een baggerproject. Ja. Misschien Susandal, de man bezig naar wang offshore area, opslagarea op te zetten. Ja. Pede man elukunu no tentak yung if dat de en de aliba bagger contact de bigi boto kan kong dus wan her economische ontwikkeling op je lolo South Africa no. Ja. Misschien tak want to bigi architectenbureau de bezig dat ik wel voor zit al resani. Ja. Dus kortom, er is heel veel economische ontwikkeling nu. Toch? In een vorm dat die voor zorgen voor dat South Africa de san ebije komba. Ja. En misschien ook toe aan minister voor openbare werken, Masra Riyad, Guyana, in een kader dat hij voor een broodje sa moest komen tussen Suriname en Guyana. Ja. Dus je ziet dat je een public-private project deed dat. Ja. En de bedoeling voor een project dat de ook toe in een kader dat hij dat je amang anatak strana opai. En ook Guyana schrijft no pai. Nee. Isabi. En dat is goed. eigenlijk een heel groot voordeel. Ja. Het bedrijf zou opbouwen aan dat hij moest bouwen, moest onderhouden en moest verdienen monitoren. Dus je pai een soort tol. Ja. Ja toch? Bij wijze van. Je zegt van de mouse zitten. Wat zij leggen dat Motrafikas is belangrijk, heel belangrijk. Die moesje, nanga sasa, nanga bayo, voor de sabi, sasa die one. Afas wala may chareng, bepaalde may charasan go ina-eater. Dageleki sernang, o potso mensensi, pubayo ang broki. Dus leg dem uit, keihard leg dem, moest je uit, fasa euro ko. Luku, mas raret, de massa e volg, maar we proberen voor takin tap minifoon natuurlijk. Ja. No one kopro sensi, voor a stadsrana ogo in a broki dat.
Ja, oké. Ja. Mhm. En ook toe als staat voor Guyana schrijft no pot no een koprocentie. Oké. Van tevoren tegen bouwen sani, je moest doen studie. De elkaar studie. Pay je potting, fire je potting. Ja. Alla Ah, deze dit soort hoor ik. dat. Ja, dat is het. Dus de man doet af voor studie ba. Mhm. En in een voor studie de research ook te de man kan je go doen onderzoek. Ja. P als een opportis, P de poot ook, noem maar op. Ja. Maar tegelijkertijd, de overheid dat tak naar de schrijven van luister, uno go pot uno money, Nee. we gaan een bedrijf, een ingenieursbureau of wie dan ook vragen, Ja. want we inschrijving bij de, Mhm. en einde van de rit, we een bedrijf ko in beeld, Ja. zat de in staat voor bouwing, Ja. voor onderhouding. Nee, de vijf is niet idee. Dus precies, Balas niet aan dit. precies, dus Ja. de man, minus af de man join, van de man doen maar kortom, het zijn bedrijven, Mhm. dus die in public-private sector samen gaan werken. Ja, ja. Einde van de rit, if you want gebruik een broodje dat voor Guyana, Ja. of je want gebruik een broodje voor Guyana Nasrana, Ja. ga je dus iets moeten betalen. Ja. Niets is gratis, want Exact. op een gegeven moment, de goede Ipsano, moet ik een simpel voorbeeld, Ja. wap Sranang broodje, Ja. toch? Bekende Bosjebrug. Ja. Onderhoud is nu al een heel groot probleem. Ja. Elke keer moet geld vanuit het staat, Ja. terwijl duizenden wagi heen niet. If ube pot wan tol, want misap ete, misap ete, dat pe tol bij bokong, Ja, ja. bokong. Ja, ja. De chi huisjes bij Mickey toe. Ah, ben ik bij. Precies. Ja, ja. Wat er allemaal is gebeurd, de man take de man decision, laat die man bigima, en de man take decision, Ja. waardoor asan no go door. Dus dat is. Maar belangrijk is, hoe leg uit, dan moet je Ratori, Precies. want die begrijpt, Tamara, Koti. Ja. You can tak one change of Kitty Kotti. Dus Koti, maar Isabati president betak ook toe. Aha. Dat ko jere president. Aan de andere kant heeft de 1 juli viering en herdenking, en dat wil ik met name benadrukken aan de vooravond van 1 juli, Ketikoti, de start vandaag van de herdenkingsweek, dat er inderdaad een nieuwe dimensie aan toegevoegd is door het proces van het aanbieden van excuses. En vanuit het hoogste niveau, vanuit de Nederlandse regering. En dat er goed overleg is tussen de premier van Nederland en mij persoonlijk als president en beide regeringen om het proces van excuses goed te begeleiden. Maar meer nog om het programma en het vervolgtraject achter die ambassadeur goed te ontwikkelen. Met betrokkenheid van de doelgroepen in Suriname, maar ook met betrokkenheid van de doelgroepen die daar in Nederland woonachtig zijn. Nou, president, leg uit. Vast aan de. En hoe sabi dat Ketikoti, nou bevrijding, hè? Klopt. Is dat beter ook? Klopt. Oh, je hebt de Crioro, ook Javana, en dus staan allemaal bij Basanati. En Tamara, dat Yoshidaki, ik kan film op je feest, na feest, omdat Ja. je vrij nu, Ja, vrij, klopt. je kan doen tooi, je begrijpt toch? Mhm. En precies kan meki, alleen je wat ik zeggen. Tak Tamara, moet ik aan zijn voor nu, hè? Tamara, na Ketikoti, de mogen precies. Je hoort rekening, dat a economie, moeilijk in de contract toe, Ja. en Tamara na 1. Mhm. Dus de man ontvang, maar hoor rekenen naar je money. Want ja, om een date te go voor ontvang baka. Dat niet tak denk, niet tijd denk, want dat is belangrijk. Dat Je kan feesten, geen probleem. Ik raad het toch? Dus als Sanati, dan sansang misabi en misap zijn allemaal loopfeesten toch? Ja. En Lobby yang toe. ja, dus dan hebben we vergeten tak hier no. Zo mensen is meer bete. Dan kan je minder doen deze keer. Budget is heel belangrijk. Dus dat is belangrijk toch? Maar eigenlijk wat pokoe moet kan met dem, arki wat pokoe. Hoe kan het dan? Ja, met dem arki.
Abigiman dorog ba masalaran? May siya bigima, akang yung vrouw toe. Mhm. Awero anisha. Ja. Awero anisha, Ja, dai we ja. gunu tak yere no. Umruste kon Umruste. tamara o feesta. Ja, feesten. Igra Ja. to en tide wo go te kom chimeti. Mhm. Dat damai le dus Ja. tapu. Lek fa usabi bara nga sa lobiwang udoro na einde fa programa dyan so bidya nga masarap. And in het bijzonder lek fa usap voor me minamang zorg ervoor no bong doti tap strati. Ja, zorg ervoor dat Stranang Kring. We willen heel veel toeristen ook in Suriname hebben. Maar ook, want hoe feestdagen de, met dat feestdagen, ook voor bezinning, maar ook saamhorigheid, samen bij zijn. Ja. Maar nogo do lolo san in een verkeer. Je mag gebruiken je alcohol met takin ook toe, maar met mate. Nogo rij verdwaal in een verkeer. Stel je aan, put is er een probleem, put je familie in probleem. Teke rustig en mina masrafi cash. Tot de volgende keer. Ja, mas eficaz. Mi ook to aftak des man ori, maar volgens mij bardong ori wa aftak den dat hier no. Fi mi tegung ba tamara na 1 en me go van uit dat herjarig ba vanuit dat programma die we tegung dat trusi anu guna gron prano asani. En natuurlijk je feesten tamara, maar hij sabt dat je want bita wiri dape, wa okro dape in die tuin. Je kan gebruiken altijd omdat amoni ook chatu. Je hebt minder money, maar je kan go oosten in je tuin. Je begrijpt ook, Mas Afrikaans. Dus uno vanuit dat programma die we taki. Trusje aan die gron en praat altijd groen toe, waardoor je kan gebruiken en dan money say abi in een go bij een groen toe. Met dat grant tangi, te neutralis baga.